Ja, goeie. Hoi. Hé jongen, is Jacob direct? Ja, Jacob in bed. Dat is mijn bedje. Oké, ga ik even staan. Hoi, ik ben er nooit best. Is Jacob direct? Ja, dat is mijn zin. Die zag het op de computer. Oké, ik zal eens in. Hoi. Hoi, is Jacob direct? Oh, dat is mooi boek. Oh, ik ga wel even zien. Oh, was Oké, wat duurt? ja. Hallo. Is Jacob direct? Jullie toevallig net. Hoi. Wacht even. Waar is hij dan? Weet ik niet meer. Ja? Oh, ik zie wel even. Hoi. Hoi. Ja. Hey Jacob, kist ik watje? Ah, fuck off. Nee man, rot op. Domkop. Joi. Oh, klein lul. Oh, fuck you. Beste. Jammerhorta! Ja, dat is gestolen hoor. Oh no. Good down there.